Mijn naam is Amanda Bekrissi, ik ben 19 jaar en ik sta op de lijst voor GroenLinks op nummer 8. Ik zit al een jaar of 2 niet meer op de middelbare school, maar mijn mooie jaren heb ik in de GSA mogen zitten. Ik ben ook heel trots op het feit dat wij een genderneutrale wc op mijn middelbare school hebben kunnen realiseren. Het is fijn aangezien we zelf al door hadden de vraag ernaar is er. Misschien is er een taboe, zeker, maar het is iets heel belangrijks. En zelf ben ik cisgendered, maar alsnog hadden we met onze medeleden erin door van dit is heel belangrijk. Dus we waren heel trots. Maar nog geen enkele dagen later en alles was ondergegliederd. Haatdragende berichten werden erop geschreven. De prullenbakken werden kapot gemaakt. Ze werden gebruikt voor andere dingen dan naar de wc gaan. En hoe trots we ook waren, beseften we toen ook van dit is niet genoeg. Je hebt het gerealiseerd, je hebt iets moois gedaan, je biedt een open ruimte. Maar het wordt neergehaald door mensen die onbegrip hebben. En ik zeg nu onbegrip, maar ik zelf best open ben proberen te gaan zijn over hoe mensen kunnen discrimineren gebaseerd op seksuele geaardheid of genderexpressie. En het komt erop neer dat het zit in onbegrip blijkbaar. En namelijk voorlichting. Voorlichting wat je zou kunnen geven, wat het misschien zou kunnen verhelpen. En GroenLinks vinden ze ook dat er aandacht moet worden besteed aan voorlichting op scholen. Voorlichting in het onderwijs, want daar begint het. Het begint al sinds jongs af aan. Je ziet meestal mama en papa of prinses Amalia. En daar blijft het bij. Je ziet niet van mijn zus is homoseksueel, mijn zus heeft een andere genderidentiteit. Het blijft erbij. Sinds jongs af aan, dit is wat we leren, dit is normaal voor ons. Dus als er opeens een genderneutrale wc is, dan is het niet meer nodig. Waarom? Dit kennen we niet. Voorlichting begint daar al. En voorlichting begint bij de leraren. Want voor hun is het ook een heel gevoelig onderwerp. Wat voor voornaamwoorden heeft iemand? Moet ik daaraan denken? Is dat belangrijk? Het zijn allemaal dingen die onbegrip kunnen herstellen of genezen zelfs. Genezen wil ik het noemen. Wat GroenLinks ook heel belangrijk vindt is de LHBT-community zelf verdient al veel aandacht. Maar de kwetsbare groepen erin verdienen nog meer aandacht. Die hebben het nog meer nodig. En daaronder komen bijvoorbeeld asielzoekers. Asielzoekers hebben namelijk vaak een migratieachtergrond. Waardoor cultuurverschillen het een heel groot probleem kunnen maken voor hun veiligheid om uit de kast te komen. Daar kunnen we op maat gemaakte steun aanbieden. Ook voor transgenders, daar is het probleem nog groter. De acceptatie is nog minder. En het zijn kwetsbare groepen van een op zichzelf al kwetsbare community. Dus als gemeente kun je daar een hele grote hand of steun in bieden om ze zich veiliger te laten voelen in hun eigen gemeente. Ook voor ouderen is het een probleem. Ik heb met veel jaren in een zorginstelling mogen werken. En ik heb ook leuke verhalen mogen horen van ouderen. En vooral de in mijn tijd anekdotes. Maar wat ook één iemand zei is, in mijn tijd kon ik niet met mijn vriendinnetje op straat lopen. Dan zou je denken, oké, in jouw tijd waren ze niet zo tolerant. Nu wel, je hebt geluk. Dus nu zitten we in 2022 inmiddels. Maar nee, ook zelfs in de zorginstellingen. Waar ze al te maken hebben met eenzaamheid. Zelfs daar kunnen ze niet zichzelf zijn. Want het personeel, ook daar kan voorlichting komen. Hoe kun je activiteiten organiseren waar LHBT toch wordt geprezen en wordt geaccepteerd en wordt opengesteld. Dat zijn allemaal kleine dingen voor de meeste mensen die in een heteronormatieve wereld leven. Dat niet nodig is of je maakt een probleem dat er niet is. Maar voor mensen die ermee te maken hebben, kunnen ze zien, dit maakt de wereld van het verschil. Ook in de zorg kan er veel meer hulp bij komen. Want mensen uit de LHBT-community die proberen 4 maal meer dan andere mensen een suïcidepoging. Voor transgenders is dit 5 tot 10 keer zo hoog. In zorginstellingen kunnen ze dus ook voorlichting aanbieden of steun. Of kijken per specifiek terrein, per persoon. Wat hebben zij nodig? Wat is hier misgegaan? Ligt het aan iets anders dan een seksuele geaardheid en de discriminatie die daarvan komen? GroenLinks staat voor gelijkwaardigheid. De ander respecteren, ongeacht de verschillen die er zijn of juist door de verschillen die er zijn. We doen als partij heel erg ons best om zelf inclusief te zijn. Maar we zijn er wel bewust van dat het altijd inclusiever kan. Met deze bewustzijn kunnen we stappen maken om verder te komen. Stappen maken om te luisteren, in gesprekken te gaan met de mensen. Want al denk je dat je zoveel weet, er zijn zoveel dingen waar je nooit bij stil zou staan als een persoon die niet te maken heeft met die kwetsbare zaken zoals zij dan wel hebben. En als je in gesprekken gaat, weet je wat is nodig, wat moeten we doen. Dat willen we samen gaan doen en we hopen dat jullie ons daarbij helpen. Stem dus op GroenLinks.